De manager van de Dokkumer McDonald's kan na 8 maanden zeggen dat het qua personele bezetting zo nou en dan nog echt ziekje is. Dat komt vooral terug de piektijden. We hebben natuurlijk niks om op waarom te vallen, dus we gaan wel een bepaalde strekking van wat er zo kunnen gaan komen, maar het is gewoon heel moeilijk in te schatten. Dus het is heel veel leren. De fastfoodketen had het vooral jongens en weekends druk, zowel in de drive als in het restaurant. Maar de drukte oer zijn algeheel is in pieken en dalen. Ja, het is echt inspeel je op bijvoorbeeld Hemelvaartsdag en dan verwacht je meer drukte, maar op welke tijden, dat is gewoon, dat is best moeilijk inschatten. Is het op een mannen, is het op een middag, maar we hadden toch het meeste volk op een jongen en in het weekend. In het restaurant met de Gouden Bogen komen meer jongeren als in het vaartraject tocht. Dat is een van de punten die het opvalt. Het is een heel mooi centraal punt. Dus er haast meestal inderdaad die dat eigenlijk toeristen haast. Maar ik denk dat meestal uit het dorpen. Ik wil een prutte hieromheen komen. Er hoeft net een paar naar Ljouwert of naar Drachten meer. En dat merk je gewoon op je de jeugd had vaak. Nou, je kan even eruit, even door de drive en even op een parkeerplak even staan. Dus ik denk dat dat is best een groot gebied pakt, ja? Na een jaar is het voor de keten duidelijker hoe het met de personele bezetting komt.